Mijn vrienden, men heeft mij gevraagd vanavond een enkel woord tot u allen te richten, en dat wil ik gaarne nu gaan richten. Mijn vrienden, het onderwerp van vanavond zullen wij niet zoals gewoonlijk wetenschappelijk beschouwen. Wij zullen een en ander een beetje populair benaderen, aangezien wij van het denkbeeld uitgaan dat dit vanavond een bondavond is. Mijn vrienden, ik zit soms zwaar te denken over zonnen, zielen, hemelrijk, maar eveneens verbijstert mij de uitslag Ajax-Elinkwijk. Daar wil ik mee zeggen, vrienden, dat ik mij min of meer schuldig maak aan een vrij veel voorkomend menselijk euvel, namelijk de tweeslachtigheid. Is de tweeslachtigheid een onoverkomelijk euvel? Wel, nee. Wij mogen dit euvel zien als een vluchteuvel. Een vluchteuvel in een wereld zo vol spanning, in een wereld zo vol emoties, een wereld waarin de mens nerveus, zo niet neurotisch, dreigt te worden. De statistieken hebben het aangetoond. Welig bloeiende neurosen. Het knaapje zag een neurosje staan. En wij allen, lieve vrienden, wij laten ons aantasten door het tempo van deze tijd. We rennen, we jachten en we jagen. We leven in het tijdperk van vrouw Holle. Ongetwijfeld, vrienden, zult u mij een vraag willen stellen. En u zult mij vragen, sprekert, waar moet de mens dan de oplossing zoeken? En dan zal ik antwoorden, weet ik veel. Want vrienden, ik weet niet veel. Wij weten niet veel. Ach ja, er zijn bepaalde mensen die denken het te zoeken in de wetenschap. Ze rennen van Nietzsche naar Schopenhauer. En juist voor deze mensen wijs ik vanavond naar Freud. Eet meer fruit, vrienden. Er zijn misschien mensen in de zaal die moeilijkheden hebben. Er zijn misschien mensen in ons midden
die graag eens een balletje op wilden gooien. En anderen die zich graag een wit voetje wilden halen. En weer anderen die er naar snakken om eindelijk een vinger in de pap te hebben. Vrienden, dan is hier de pap. Dan is hier eindelijk de pap. En zolang de lepel in de breipot staat, treuren wij nog niet. Treuren wij nog niet. En omdat wij toffe jongens zijn, dat willen wij weten. En daarom komen wij. Overal. Alors, je me souviens, un Thomas, une histoire que j'ai mon doute, novembre, la France, impérion, la guerre de Tumononge. Et la péricisté, son sensible balcon, je remedie son nom la vase. Et est un tourné, comme je dis, dans un restaurant, que je m'en l'avais blatiné. Et bien, son soupe, la soupe, une topage, que je me dis, le petit soldat, le général. Et maintenant que j'en bleu son ombre, il m'a dit tire, et elle se simple fut que mouche, et il part ton coin, je m'a dit, alors ce meuble est même une croquette. Et alors ça, il y a les pourtises que mangeons mon tutu, le meuble savable général, et le dit soldat, le totage que m'a jeté mon meuble, il a tourné le coupable, me dit tire, ce me jeté de moi, comme dit, non, non, remember une croquette. Elle a quoi mâche? Il est petit, on est ensemble, peuple qui renibe du buse, et il a tourné le potage, et maintenant il dit un quack de mayonnaise, et que je me dis tous, et il n'a plus de la vérité, et je me tourne à mon membre, vive la liberté. Liberté, dat is Frans, dat betekent vrijheid. Tenminste, als een Fransman het zegt. Als een Duitser zegt liberté, dan heeft hij liberté. Und im Unverstörten ist das Einleben des Ohrenfütschens und mit ein Eis und Verstörten Wissen in